wij nog iets over? Ja, Jasper hebben we nog. Dus zal die er ook nog wel op moeten nemen. Woe! Goed zo! Ja, ik heb niet gezien waarom. Draaien. Jongen, duwen. We moeten alleen opletten dat zij hem niet overneemt. Ja, maar als hij vast heeft, dan kan ze het vergeten. Heb ik ook gezegd. Ja, daar is hij wel. Maar nou laat hij los. Keanu Leijster, Luc Rijvers, Blaise Klementowski en Jasper Brons naar markt nummer 3. Jongen, hou vast. Laat die giet maar aftikken. Goed zo, jongen. Kijk. Is de eerste of niet? Die heeft ze alle 3 gewonnen. 1 strafpunt tegen. 1 was Arie tegen. Hier, we hebben het nou weer lopen. Hij was heel erg gebrand van het vandaag resultaat. Nou, heel goed.